Laten we beginnen met de film. Leiden. Een stad in beweging. Door de eeuwen heen. Met een rijke geschiedenis die je voelt op elke hoek van de oude binnenstad. De smalle steegjes met hun pittoreske winkeltjes. De schilderachtige hofjes waar het verleden onuitwisbaar aanwezig is. De combinatie van het universitaire, een beetje het intellectuele en tegelijkertijd het volks. Dus dat is een stad in Nederland die dat allebei combineert. Ik had het nooit bedacht dat ik in een hofje zou kunnen komen wonen, maar het is wel apart. Ja, een soort kleine oase. Leiden is geen monument. Het leven in de stad staat niet stil, maar is voortdurend in beweging. Met een ziekenhuis van internationale faam, de wereldberoemde Sterrenwacht en de oudste universiteit van Nederland, met spraakmakende architectuur en ruimte voor eigenwijze woningen. Ja, ik vind Leiden fantastisch. Ik woon er nu 20 jaar. Ik ben zeker 50 keer verhuisd door het hele land heen. Maar Leiden is uniek. Er is niets mooier dan een wereldstad achter de Hollandse duinen, waar het goed wonen is. Maar de vraag is enorm. Koopwoningen zijn voor velen onbetaalbaar. Huurwoningen nauwelijks beschikbaar. Ik ben bijna klaar met mijn studie en daarna wil ik graag iets gaan kopen. En ja, het is me eigenlijk opgevallen dat het gewoon heel moeilijk is om iets te vinden. En ja, dat, ik hoor het ook heel veel omheen dat er veel problemen mee zijn. Dat het eigenlijk gewoon onmogelijk is om iets te vinden in Leiden. We zijn op zoek naar een appartement in Leiden. In een groene omgeving. En dat is gewoon hartstikke moeilijk. Er zijn geen koopwoningen. En die er zijn, zijn nota weg. Voor huurwoningen is een wachttijd van 6 jaar, lees ik in de krant. En we willen gewoon nu wat hebben. Het zit muur en muur vast. Er moeten huizen bij komen. Dat is de enige oplossing. Dus er moet nieuw gebouwd worden in Leiden. Liever vandaag dan morgen. Iedereen wil toch gewoon mooi wonen. Aan de rand van de binnenstad, langs de Willem de Zwijgerlaan, bedacht architect Nanne de Ru een ambitieus nieuwbouwplan. Wat je eerst krijgt is eigenlijk een eerste half accent oplopende lijn volgt. En dan gaat de massa weer naar beneden. En dan krijgen we daar een heel mooi gebied met een aantal fantastische terrassen. Waar je eigenlijk zo ook vanuit die toren heel mooi zo tussendoor kan kijken. Nou, en dan krijgen we hier een tweede hoofdaccent, eigenlijk zo'n beetje op de locatie van het KPN-gebouw. En dan als afsluiting krijgen we hier een hele ranke toren, die eigenlijk het rangst is in de as van de Willem de Zwijgerlaan. Zodat je ook als je over de Willem de Zwijgerlaan eigenlijk een hele mooie ranke markering krijgt van eigenlijk Nieuw Leiden en eigenlijk van dit project. 3 woontorens met 560 appartementen, beschikbaar voor iedereen. Ja, ik vind het essentieel dat als je in de Nederlandse steden aan het verdichten bent, zoals hier op deze locatie, als je daar veel woningen toe gaat voegen, dat het woningen zijn die voor iedereen toegankelijk zijn. Dat dat niet woningen zijn alleen voor de rijken, of een regionale woning alleen voor de sociale klasse, maar juist woningen voor iedereen. Dat voel ik heel sterk als een passie. 3 woontorens, waarvan er 1 het hoogste gebouw van Leiden wordt. Dat vraagt in deze monumentale stad om een uitgekiend ontwerp. Vanuit de binnenstad is de hoofdbouw niet zichtbaar. En door zorgvuldige plaatsing valt er zo min mogelijk schaduw op de omliggende buurt. Hier ligt een enorme kans denk ik om iets fantastisch neer te zetten. Alleen om veel nieuwe woningen te maken, waar echt enorm behoefte aan is. Maar ook denk ik om eindelijk een goed park hier te maken. En eigenlijk de Meerwijk goed te verbinden met het centrum. De ambitie van dit woonproject rijdt ver. Het is duurzaam. Houdt rekening met het milieu en is vrijwel energie neutraal. Groene dakterrassen dragen bij aan de natuur in de stad. Het nieuw aan te leggen stadspark aan de voet van de torens biedt verkoeling op warme zomerdagen. Met de mogelijkheid van horeca en wijkvoorzieningen in de plint van het gebouw ontstaat een bruisende plek waar Leidenaren elkaar in een veilige en inspirerende omgeving kunnen ontmoeten. Kijk, wat er nu staat is natuurlijk een beetje treurig. En ik denk dat er geen Leidenaar is die het graag zou willen behouden.
Dus het is een enorme kans om dat iets heel goeds terug te zetten. Maar dan moet het wel iets zijn wat ook voor de lange termijn, ook voor de toekomstige generaties, echt een waardevolle plek is.